El Señor Jesucristo en varias ocasiones les dijo a su equipo de trabajo no salir de Jerusalén hasta ser investido con el poder de lo alto. In verschillende wijzen zei Jezus tegen de discipelen dat ze niet weg moesten gaan uit Jeruzalem voordat de Heilige Geest was neergestort. A pesar de que en varias ocasiones, como en el capítulo 20 del libro de Juan, él dijo, reciban el Espíritu Santo. En zoals in Johannes 20 te vertellen is dat hij blies de Heilige Geest en zei ontvang hem. Sin embargo, Desondanks fue hasta el día de Pentecostés cuando los creyentes recibieron el bautismo del Espíritu Santo. was het pas tijdens Pinksteren dat de discipelen de doop van de Heilige Geest ontvingen. Esto quiere demostrar En dit wil ons bewijzen que la obra del Espíritu Santo en el creyente, dat het werk van de Heilige Geest in de al gelovigen, conocer a Jesucristo, wanneer hij Jezus leert y la kennen, obra del Espíritu Santo al bautizar al creyente con fuego de lo alto, en het werk dat hij de gelovigen doopt met vuur vanuit de hemel, son dos obras totalmente diferentes. zijn twee verschillende dingen. En el mundo teológico esto ha sido una discusión de mucho tiempo. En in de theologische wereld is dit ook een discussie geweest. Por una línea tenemos a nuestros hermanos que como hijos de Dios creen en el Señor, Aan de ene kant hebben wij een groep broeders en zussen die geloven in de Heer. pero creen que el bautismo, la llenura del Espíritu Santo, con la evidencia, con la manifestación del poder, eso fue algo para los apóstoles solamente. Maar geloven dat het vuur en het gedoopt worden in de Heilige Geest iets was voor de apostelen alleen. Para mí es imposible En voor mij is het onmogelijk vivir om te leven sin disfrutar de la asistencia, de la ayuda del Espíritu de Dios. zonder te genieten en te rekenen op de hulp van de Heilige No Geest van puedo God. concebir Ik kan het niet begrijpen. una vida productiva, una vida bendecida en victoria, Weerleg hoe een leven in overwinning sin la persona del Espíritu Santo. mogelijk is zonder de Heilige Geest. Creo fielmente que todo creyente Ik geloof trouw dat elk gelovige debe de ser bautizado con el Espíritu Santo. gedoopt dient te worden met de Heilige Así que mi Geest. intención en el día de hoy es mostrar algunas evidencias irrefutables, Dus mijn bedoeling vandaag is een onweerlegbaar Evidencias bewijs bíblicas. met u te delen. establecidas en la palabra del Señor, Bijbelse bewijs, reveladas por Dios, openbaar door God, que no podemos die wij negar. niet kunnen negeren. Evidencias irrefutables de la Onweer- obra del Espíritu Santo. Legbaar bewijs van het Para werk ello, van de Heilige Geest. permítanme tomar una de las evidencias y estudiarlas. En we gaan een van die bewijzen bestuderen. Por favor, abra su Biblia conmigo en el libro de los Hechos, Handelingen, en el capítulo 8, hoofdstuk 8, los versículos desde el 12 hasta el 17. vanaf vers 12 tot met 17. Vamos a ver la experiencia del evangelista Felipe y lo que aconteció en Samaria como un caso de estudio. Laten we eens kijken naar de ervaring van Filippus in Samaria en dit nemen als een studie. El libro de los Hechos, capítulo 8, versículo 12. Handelingen 8:12. Cuando creyeron a Felipe, que anunciaba el evangelio del reino y el nombre de Jesucristo, se bautizaban hombres y mujeres. También creyó Simón mismo, y habiéndose bautizado, estaba siempre con Felipe, y viendo las señales y grandes milagros que se hacían, estaba atónito. Cuando los apóstoles que estaban en Jerusalén oyeron que Samaria había recibido la palabra de Dios, enviaron allá a Pedro y a Juan, los cuales, habiendo venido, oraron por ellos para que recibieran el Espíritu Santo, porque aún no había descendido sobre ninguno de ellos, sino que solamente habían sido bautizados en el nombre de Jesús. Entonces les imponían las manos y recibían el Espíritu Santo. Yo quiero mostrar por lo menos 3 aspectos en este texto que acabamos de leer. Ik wil 3 aspecten nemen uit de tekst die wij net hebben gelezen. En primer lugar, Ten eerste, la diferencia de la obra del Espíritu Santo al creer y al ser bautizados. het verschil van het werk van de Heilige Geest op het moment dat wij geloven en op het moment dat wij gedoopt worden. Hay una diferencia muy clara. Er is een heel duidelijk El verschil. texto que acabamos de leer lo explica. En de tekst die we net hebben gelezen legt dit uit. El texto dice,
De tekst vertelt ons que cuando creyeron dat toen zij geloofden al evangelio de Felipe, in het evangelie van Filippus, que predicaba el evangelio del reino, die hij verkondigde, dus het evangelie van het koninkrijk y van que God. creyeron en Jesucristo En dat zij geloofden in de naam van y que Jezus fueron bautizados. en gedoopt werden. Aquí está hablando de la operación del Espíritu Santo al creer. Hier hebben ze het over het werk van de Heilige Geest op het moment dat je gelooft. Felipe, un evangelista, Filippus was een evangelist, provocado por un movimiento de persecución a la iglesia de Jerusalén, bewogen omdat hij achtervolgd werd tuvo que salir corriendo. en daarom moest hij weg. Pero mientras huía, predicaba el evangelio Maar de terwijl Jesucristo. hij vluchtte, bleef hij het evangelie van Jezus Christus verkondigen. Llegando a Samaria, empezó a predicar el evangelio. En toen hij in Samaria kwam, begon hij dit dus te prediken. No era un evangelio diferente. Het was niet een ander soort Creemos evangelie. que el Espíritu Santo inspiró al apóstol Lucas De Heilige Geest inspireerde apostel Lucas para que estableciera cuál fue el evangelio que él predicaba. om te vestigen welk het evangelie was die hij verkondigde. Predicaba el evangelio del reino de Jesucristo. Namelijk het evangelie El evangelio del reino. van het koninkrijk van Jezus No era uno Christus. diferente. Het was niet eentje die anders was. Era el evangelio del reino de Dios. Het was het evangelie van het koninkrijk van God. Predicaba a Jesucristo como centro. Hij verkondigde Jezus als het middelpunt. Su mensaje era cristocéntrico. Zijn boodschap was dus gemunt op Jezus Christus. Ellos creyeron al evangelio de Jesucristo. Zij geloofden in het Y evangelie van ellos se Jezus bautizaron Christus. en el nombre de Jesús de Nazaret. En ze werden gedoopt ook in de naam van Jezus van Sin embargo, en Nazaret. el versículo 17 dice Desondanks lezen wij in vers que ellos 17 no habían recibido el Espíritu Santo. dat zij de Heilige Geest nog niet hadden ontvangen. Ahora, yo quiero que ustedes entiendan En ik wil dat u begrijpt que es el Espíritu Santo el que nos hace parte del cuerpo de Jesucristo. dat de Heilige Geest degene die ons deel uitmaakt van het lichaam van Jezus Romanos Christus. capítulo 8 dice que el que no tiene el Espíritu de Dios no es de él. Romeinen 8 zegt dat als je de geest van God niet hebt, dan ben je niet van God. Pero ellos oyeron el Evangelio, Maar zij hoorden het evangelie, creyeron al Evangelio, geloofden in het evangelie, creyeron en Jesús geloofden in y se Jezus bautizaron. en werden gedoopt. Pero ¿cuál es la diferencia? Maar wat is nou het verschil? Según Efesios capítulo 1, versículo 13, Conform Efesiërs 1:13 dice, habiendo oído el Evangelio staat er terwijl zij het evangelie y hebben habiendo gehoord creído en el Evangelio, en ook hebben geloofd, fuisteis sellados con el Espíritu Santo. bent u bestempeld met de Heilige Geest. El Espíritu de Dios opera de una manera diferente al creer que luego al bautizarnos. De Heilige Geest gaat anders te werk op het moment dat wij geloven en op het moment dat wij Mi dopen. intención es que primero usted lo entienda, En mijn bedoeling is dat u dit goed porque begrijpt. esto ha sido un tema de discusión en varias líneas teológicas. Want dit is een thema om over te discussiëren. Y como se nos caracteriza a nosotros los pentecostales, En omdat wij, de Pinkstergemeentes, porque yo soy pentecostal, wordt gekarakteriseerd. Want ik ben van een Pinkstergemeente. nosotros los pentecostales hemos tomado como nuestra marca, Wij, de Pinksteren, hebben als stempel, como distintivo, als bewijs dat ons no porque verschillend maakt. adoramos ese día, Niet omdat wij die dag sino aanbidden. porque nos caracterizamos, creemos, celebramos Want wij geloven, vieren que Dios cumplió la promesa que había prometido, dat God zijn belofte is que Dios nagekomen. derramó ese día el Espíritu Santo. Dat hij die dag zijn Y Heilige Geest creo con todo mi uitstortte. corazón En ik geloof met heel mijn en la hart obra del Espíritu de Dios al creer como en la vida del ya creyente. in het werk wanneer wij geloven en wanneer wij dus Pero blijven el problema wandelen. que tenemos los pentecostales Maar het probleem die wij hebben, de es que Pinksteren, muchas veces lo que creemos no lo podemos demostrar. is dat vaak wat wij geloven wij niet kunnen bewijzen, aantonen. Así que creemos Dus wij y a geloven, veces no podemos ni siquiera definirlo. maar soms kunnen wij het niet Ahora, eens mi definiëren. intención no solo es que usted lo conozca, sino que pueda demostrarlo. Dus mijn bedoeling vandaag is niet alleen dat u het bekend is aan u, maar dat u het kunt laten zien. ¿Cuál es la diferencia entonces? Wat is dus het verschil? ¿Por qué podemos nosotros seguir enseñando y insistir, motivar, Waarom- inspirar a los creyentes a buscar
buscar el bautismo, la llenura del Espíritu Santo? Waarom motiveren wij de gelovigen om te blijven zoeken naar de doop van de Heilige Porque Geest? es bíblica. Want het is bijbels. Porque el Señor Jesucristo le advirtió a sus discípulos, De Heer Jezus heeft zijn discipelen los cuales ya gewaarschuwd. creían en Él, En zij geloofden al los in cuales hem. habían sido bautizados en Él. Zij waren al gedoopt in zijn naam. Pero les advirtió no salir de Jerusalén, no comenzar la obra del ministerio hasta recibir la llenura, el bautismo del Espíritu Santo. Maar hij waarschuwde hem om niet het werk te gaan verrichten zonder eerst de Y aquí vervulling van de Heilige tenemos Geest te hebben una ontvangen. clara evidencia, En hier is een duidelijk un claro bewijs, testimonio een duidelijk de getuigenis un grupo de creyentes van een groep que por el gelovigen evangelista Felipe recibieron el evangelio. die door de evangelist Philippus het No evangelie era un evangelio ontvingen. diferente, Het was niet een ander soort era el evangelio evangelie, del reino. het evangelie van het El koninkrijk van centro God. de este evangelio Het middenpunt van dit era evangelie cristocéntrico. was Jezus Habían Christus. creído en el nombre de Jesús. Zij hadden geloofd in de naam van Además se Jezus. habían bautizado. En ze waren ook nog gedoopt. De esta manera habían En sido zijn naam. parte, añadidos a la iglesia de Cristo. En zo voegden zij zich toe aan het lichaam van Jezus Pero Christus. aún dice el texto, Maar de tekst zegt ons nog, no había descendido sobre ellos el Espíritu Santo de Dios. de Heilige Geest was nog niet neergedaald in Quiere hen. entonces decir esto, Dit wil ons dus vertellen que cuando recibimos a Jesucristo, dat wanneer wij Jezus cuando Christus oímos el ontvangen, evangelio, wanneer wij het evangelie cuando horen, creemos al evangelio, wanneer wij geloven el in het Espíritu de evangelie, Dios viene sobre el creyente de Heilige Geest in ons over para ons komt, sellarlo, om diegene te para bestempelen, operar la obra de la regeneración, om het werk van de opnieuw para geboren worden te impartir la nueva beginnen, naturaleza de Dios, Gods nieuwe natuur te para leggen, liberarlo del poder del pecado, ons te bevrijden van de del poder de zonde, las tinieblas, van de duisternis. y somos añadidos al cuerpo de Jesucristo, En zo worden wij toegevoegd aan het que lichaam van podemos Jezus. visitarnos. En kunnen wij Pero ahora bijeenkomen. podemos esperar Maar nu kunnen wij que la wachten promesa del Padre, dat de belofte van de la Vader, unción del Espíritu Santo, de salving van de Heilige para Geest, la obra del ministerio, voor het werk van de bediening, para empoderar al creyente. om de gelovigen te Pero bekrachtigen. recibiréis poder cuando venga sobre vosotros el Espíritu Santo. Dat staat er, jullie zullen kracht ontvangen wanneer de Heilige Geest over jullie La komt. iglesia primitiva De primitieve gemeente tenía un celo, una pasión, had een verlangen, een un passie, interés een interesse, para que todos los creyentes, zodat alle gelovigen, todos los creyentes alle fueran gelovigen bautizados, gedoopt werden, fueran llenos gevuld del werden Espíritu Santo de Dios. met de Heilige Geest van God. Nuestro primer punto demuestra En onze eerste punt laat ons que el zien Señor Jesucristo, dat de Heere que Jezus, los apóstoles dat de apostelen y que los discípulos en de discipelen, todos tuvieron la misma experiencia. zij allemaal dezelfde ervaring hadden. Jesús de Nazaret Jezus van Nazareth nació por obra y gracia del Espíritu Santo. werd geboren door genade voor Fue het werk van de Heilige engendrado Geest. por el Espíritu Santo. Hij werd daar gelegd door de Fue Heilige Geest. concebido por el Espíritu Santo en el vientre de María. Bevrucht in de baarmoeder van Pero fue Maria door de Heilige bautizado Geest. con el Espíritu de Dios en el Jordán. Gedoopt met de Heilige Geest in het Jordaan. Esto muestra claramente Dit laat ons duidelijk la zien diferencia de cómo opera el Espíritu Santo cuando somos inconversos wat het verschil is van het werk van de Heilige Geest wanneer wij niet gelovig y zijn cuando ya somos en creyentes. wanneer we al gelovig zijn. Cuando venimos a Jesucristo, Wanneer wij tot Jezus el komen, Espíritu Santo opera en la vida del no creyente gaat de Heilige Geest te werk in het leven van para de ongelovige regenerarlo, om hem te vernieuwen, para el arrepentimiento genuino, tot berouw, para la impartición de la vida de Cristo. om het leven van Christus Pero over una te vez que dragen. somos creyentes, Maar op het moment dat wij al ahora el gelovig zijn, Espíritu Santo opera en la vida del creyente gaat de Heilige Geest te werk in para het leven van de revestirlo de gelovigen poder, om zich te bekleden para met het macht, capacitarles con dones, gaves te para schenken desatar en él in hem of haar una unción de lo sobrenatural. een salving van het bovennatuurlijke ¿Tiene los te sentido lo que estoy krijgen. diciendo? Begrijpt u wat ik bedoel? El creyente necesita ser bautizado con el Espíritu Santo de De Dios. gelovige dient gedoopt te worden met de doop van de Heilige Geest. En nuestros tiempos, hace unos años, In onze tijden, enkele jaren terug, las iglesias tenían una preocupación tal
waren de gemeenten zo bezorgd. para que todos los creyentes En dat alle gelovigen fueran llenos del Espíritu Santo, que todos los meses había que llenar un formulario diciendo quiénes hablaban en lenguas. gevuld werden met de Heilige Geest. En zozeer was die bezorgdheid dat ze een formulier moesten invullen. Quiénes habían sido bautizados en el Espíritu Santo. Om duidelijk te krijgen wie al gedoopt was met de Heilige Geest. Intencionalmente dije quiénes hablan en lengua. En ze vroegen wie spreken in klanktalen. ¿Sabe usted por qué? Weet u waarom? Porque en nuestros días Want in onze dagen, algunos in onze tijden, han sommigen sido bautizados, waren gedoopt. practican la activación espiritual y sobrenatural. Ze gaan te werk met de bovennatuurlijke Mientras werk van de que Heilige otros- Geest. Terwijl anderen, No sé si por temores, ik weet niet of het komt door angsten, por desconocimiento, omdat ze onwetend zijn, no lo ejercitan, maar ze beoefenen dit no lo niet. avivan. Ze wekken dit Y el niet op. apóstol Pablo le dice a Timoteo, En de apostel Paulus zegt dan tegen Timotheus, avívalo, wek het op, enciéndelo, wek het op, despierta wakker het aan. el don del Espíritu Santo, De gave van de el Heilige fuego del Geest. Espíritu Santo. Het vuur. Avívalo. Wek het Hay op. una responsabilidad de cada creyente. Er rust een verantwoordelijkheid in elk Si usted gelovige. quiere ver la manifestación del poder de Dios fluyendo a través de su vida, tiene que avivar el don del Espíritu Santo en su vida. Als u zijn kracht wil zien werken, dan moet u de gave opwekken in uw leven. Hay una gran diferencia. Er is een groot verschil. La iglesia primitiva De primitieve gemeente aprendió del Señor Jesucristo la importancia que tenía buscar el bautismo del Espíritu Santo. leerde van Jezus Christus zelf het belang van het zoeken naar de doop van de Heilige Porque el Geest. Señor Jesús varias veces Want de Heere Jezus zelf vaak les genoeg dijo, zei tegen hen, no salgan de Jerusalén, ga niet weg uit no Jeruzalem. comiencen la obra del ministerio, Begin het werk van de no salgan bediening a niet. predicar, Ga niet heen en no prediken. intenten echar fuera demonios, Probeer geen demonen uit no te drijven. intenten operar milagros Probeer niet wonderen te hasta recibir verrichten. el don del Espíritu Santo. Totdat jullie de vervulling, de doop van de Heilige Geest ontvangen. Entonces, ¿quiere usted ser usado? Dus de vraag is, wilt u ¿Quiere gebruikt usted ver el worden? mover de Dios en su vida? Wilt u God zien werken in uw leven? Activar en usted los dones del En dat- Espíritu de Dios. Hij de gaves Poder orar opwekt. con autoridad. Dat u met autoriteit kunt bidden. Tener una vida más poderosa, más íntima en Cristo. Een krachtig, intiem leven. Desarrollar una leven met relación Christus. personal con Dios. Een persoonlijke relatie Una vida ontwikkelen más met God. profunda de oración, Dieper in de gebed adoración. en aanbidding. Entonces necesita la llenura del Espíritu Santo. Dan heeft u de vervulling van de Heilige Geest nodig. El bautismo del Espíritu de Dios es para usted. Het doopsel van de Heilige Geest is voor La u. vida del Espíritu de Dios es para usted. Het leven van de Geest is voor u. En el libro de Hechos, capítulo 2, 38, dice, porque la promesa es para todos. Handelingen 2:38 zegt de belofte Para is los voor que een están ieder. cerca, para los que están lejos. Voor degenen die nabij Para zijn. todos cuanto el Señor nuestro Dios llamare. Voor degenen die ver zijn en de Heer La roept. promesa es para todos. De belofte is voor iedereen. El Señor Jesucristo De Heer Jezus se lo advirtió. had hen gewaarschuwd. Lucas 24, 48 al 50. Lucas 24 No salgan de registreert dit. Jerusalén Ga niet weg uit hasta ser lleno Jeruzalem. del Espíritu Santo. Tot u gedoopt wordt met de Heilige Geest. Hechos 1, versículo 4. Handelingen 1:4. Antes de ascender a los cielos, Voordat hij heen ging naar su de hemelen. última advertencia, Zijn hemelvaart, zijn su laatste. última encomienda, Zijn laatste su waarschuwing. último mandato fue, Bevel. pero no mandaat. salgan de Jerusalén Maar ga niet weg uit hasta Jeruzalem. recibir el bautismo del Espíritu Santo, Tot u de vervulling, de doop van de Heilige porque Geest recibiréis ontvangt. poder Want u zult kracht cuando ontvangen. venga sobre ustedes Wanneer over el jullie Espíritu Santo. de Heilige Geest komt. El Señor Jesucristo se lo advirtió. De Heer Jezus waarschuwde Miren la hen. preocupación Kijk dus naar de bezorgdheid. de nuestro Señor Het Jesucristo. verlangen van onze Heer Jezus. Cuando uno está a punto de partir de este mundo, Wanneer je op het punt staat te sterven cuando a van uno deze le queda wereld. poco tiempo, Wanneer je nog weinig tijd hier over cuando le ha houdt. llegado el día de partir de este mundo, Wanneer de dag aangebroken is om heen te uno gaan. no trata cosas influctuantes o cosas sin sentido Dan ni ga je sin valor. het niet hebben over onbelangrijke dingen. Usted no va a ver a nadie que esté a punto de morir hablar de cosas irrelevantes. U zult dit nooit meemaken dat iemand op het punt staat te sterven en onbelangrijke dingen gaat benoemen. Si usted sabe que le queda tan solo una hora de vida, Want wanneer u weet dat u maar 1 uur overhoudt, usted buscará qué es lo más importante dan de lo zult que u op hablar. zoek gaan ¿Qué naar wat. encomienda
dejar? Het belangrijkste ¿Qué is om cosas achter te decir? laten. Welke dingen wilt u dan nog Procurará zeggen? estar cerca de la gente amada. U gaat ervoor zorgen dat u naar uw geliefde bent. Querrá corregir cosas o errores que cometió. U zou dingen willen corrigeren dat u fout hebt De la begaan. misma manera, el día del Señor ascender al cielo, Op dezelfde manier, toen Jezus Christus naar de hemel le ging, dejó su encomienda más importante a los creyentes. liet hij de meest belangrijke No habló de taak cosas aan de gelovigen. irrelevantes. Niet onbelangrijke Habló de dingen. lo más importante que tenía en ese momento para dejar a la iglesia. Hij had het over de meest belangrijke. Sean llenos del Espíritu En dat Santo. was, wees gevuld met de Busquen Heilige la Geest. unción del Espíritu. Zoek de salving van de Oren. Geest. Bid. Esperen en Jerusalén. Wacht in No Jeruzalem. salgan a predicar Ga niet heen en hasta que prediken. reciban la unción. Tot u de salving niet De la ontvangt. misma manera, Op dezelfde los manier apóstoles esperaron por días. wachten de apostelen dagenlang. 10 días acontecieron o pasaron desde la ascensión hasta el día de Pentecostés. 10 dagen gebeurde vanaf de hemelvaart tot de Pinksterdag. Y dice el Hechos 1, capítulo 1, En Handelingen 1 zegt que perseveraban en la oración dat zij unánimes. volharden in eensgezind Y luego el bidden. capítulo 2 inicia diciendo En hoofdstuk 2 begint en zegt que el día de Pentecostés estaban todos reunidos unánimes juntos. dat ze allemaal bijeen in eensgezind waren. Hasta que de repente vino del cielo como un estruendo recio y descendió sobre ellos el Espíritu Santo de Dios. Tot plotseling als een wind, als een bliksem, de Heilige Geest Los apóstoles neerdaalde over hen. entendieron la importancia. De apostelen begrepen dus het Vieron belang. un cambio en sus vidas. En zij namen een verandering Vieron in una hun leven. activación de poder. Een activering van kracht. Ahora vemos a Pedro levantándose con autoridad a predicar a Jesucristo. We zien Petrus die met autoriteit opstaat en Jezus El predikt. Pedro que había negado unos días antes a Jesús. Dezelfde Petrus die hem had veracht. Ahora enkele se dagen terug. levanta con autoridad, con denuedo. Nu staat hij op met kracht, met Ahora lo vemos en el autoriteit. capítulo 3 levantando a un cojo. We zien dat hij een verlamde laat opstaan. Ahora lo vemos sufriendo persecución. We zien dat hij achtervolging moet doorstaan. Dispuesto a ser inclusive martirizado por causa del Señor. En bereid om te lijden in de naam van de Heer. Después de haber sido castigado con vara, dice que salieron gozosos de haber padecido por la causa de Jesucristo. En verblijd gingen zij weer verder omdat ze hadden geleden door Jezus Christus. Y vemos un poder sobrenatural manifestado en la vida de Pedro, En we zien een bovennatuurlijke kracht in het leven van donde los Petrus. enfermos eran puestos en las calles para que por lo menos la sombra de Pedro cayera sobre los enfermos. De zieken werden op straat gelegd zodat de schaduw van Petrus hen zou Ellos lo habían genezen. vivido, Zij hadden het geleefd. ellos lo habían entendido, Zij hebben het begrepen. al punto que cada vez que escuchaban que había un brote, Op het punt dat elke keer un dat zij hoorden despertamiento, dat er een opwekking, una ciudad nueva een nieuwe stad was, había escuchado el evangelio, die het evangelie había gehoord had, recibido a die Jesucristo, Jezus had ontvangen, habían sido bautizados en agua, gedoopt waren in water. tomaban a sus mejores apóstoles Ze namen de beste y lo apostelen enviaban allá en stuurden hen con una uit encomienda. met één taak. Impongan las manos sobre los nuevos Leg creyentes. de hand op de nieuwe gelovigen. Oren para que reciban el bautismo del Espíritu Santo. Bid zodat zij de doop van de Heilige De la Geest misma manera ontvangen. que nosotros tuvimos que esperar en Jerusalén Op dezelfde manier dat wij moesten wachten in hasta Jeruzalem. recibir la promesa del Padre, Tot wij de belofte van de Vader hasta ser llenos del ontvingen. Espíritu Santo. Tot wij gevuld werden met de Heilige Geest. Ellos también necesitarán Ook zij zullen het para nodig una vida de hebben victoria. voor een leven in overwinning. Ellos también necesitarán Zij hebben het para nodig poder predicar con denuedo el Evangelio. om het evangelie te kunnen prediken met autoriteit. Ellos también necesitarán Zij zullen het ook para nodig operar hebben milagros, om wonderen te verrichten. para introducirse en lo sobrenatural de Om Dios. zich te kunnen introduceren in het Ellos van a bovennatuurlijke van necesitar el God. bautismo del Espíritu Santo. Zij hebben de doop van de Heilige Geest nodig. Vayan, Ga heen. impongan las manos, Leg de handen. oren por ellos, Bid voor hen. para que sean llenos del Espíritu Santo. Zodat zij gevuld worden met de Así Heilige también Geest. usted, amado hermano, Zo ook u, mijn geliefde broeder necesita en hoy más zuster. que nunca Heb vandaag meer dan la ooit llenura, de vervulling, la unción, de salving, el bautismo en el Espíritu het Santo, doopsel met de Heilige con la Geest evidencia nodig. inicial de hablar en otras lenguas. Met het bewijs dat u spreekt La in evidencia klanktalen. visible inicial del bautismo del Espíritu Santo es hablar en otras lenguas. Want de
eerste en zichtbare bewijs dat u de doopsel hebt van de Heilige Geest is praten in klanktalen. Sucedió en el libro de Hechos capítulo 8. Dit gebeurde in Handelingen 8. En Samaria. In Samaria. Sucedió en el capítulo 10 en la casa de Cornelio. Ook in hoofdstuk 10 in het huis van Cornelius. Cuando Pedro predicaba. Toen Petrus predikte. De momento descendió sobre toda la casa de Cornelio el Espíritu Santo. En in het huis van Cornelius Y daalde de empezaron aanwezigheid a van de hablar en Heilige otras Geest. lenguas. En ze begonnen te Y empezaron praten a profetizar. in klanktalen, te Fueron profeteren. introducidos en lo sobrenatural de Dios. Ze werden geïntroduceerd in het bovennatuurlijke Había van una God. responsabilidad en los apóstoles. Er rust een verantwoordelijkheid in de Prediquen el apostelen evangelio om het evangelie te y prediken. procuren que todos En ervoor te zorgen Todos. dat iedereen reciban la llenura, de vervulling, reciban el bautismo, het doopsel, reciban la activación de Dios en de sus activering vidas. van God zou ontvangen in hun leven. En el Edén el hombre perdió al Espíritu Santo. In het Hof van Eden verloor de mens El fin de Heilige último de la Geest. venida de Jesucristo Maar het grootste doel van Jezus Christus no hier op fue aarde solamente ir a la cruz, was niet alleen naar het kruis gaan. no solo fue su muerte para el perdón de nuestros pecados, Niet alleen zijn dood voor de vergiffenis van onze zondes. tampoco fue la resurrección para darnos nueva vida, Ook niet de opstanding om ons nieuw leven te schenken. ni la ascensión. Of de hemelvaart. Uno es el cumplimiento de lo otro. Eén is de vervulling van het andere. Se necesitaba el perdón de los pecados. De vergiffenis van de Se zondes waren necesitaba la nodig. nueva vida. Het nieuwe leven was Se necesitaba nodig. volver a la posición perdida. Naar de positie terugkeren Para die we verloren waren entonces was nodig. hacer volver Om dan lo que se había perdido en el Edén. weer te krijgen wat El verloren Espíritu was de Dios gegaan. volvería a la tierra. De Heilige Geest van Estamos God. viviendo la era del Espíritu. We leven in de tijd van de Estamos en la Geest. dimensión, In de dimensie. en la dispensación In de dimensie del Espíritu Santo de Dios. van de Heilige Geest Por van lo God. tanto, En daarom usted debe, is het nodig necesita dat u la llenura del Espíritu Santo de verlangt naar de Dios. vervulling van de Heilige Si le va a dar Geest el van aplauso al God. Señor, déselo fuerte. En el libro de los Hechos, capítulo 8. In Handelingen 8. En el libro de los Hechos, capítulo 10. In Handelingen 10. Y en el libro de los Hechos, capítulo 19. En in Handelingen 19. Cuando Pablo llega a la ciudad de Éfeso y encuentra un grupo de creyentes, Kunnen we dit zien toen Paulus in Efeze kwam. lo primero que le preguntó fue: En een groep gelovigen vond. Was het eerste wat hij vroeg. ¿recibisteis el Espíritu Santo cuando creíste? Hebben jullie de Heilige Geest ontvangen toen u geloofde? No había otra preocupación para Er los was apóstoles. geen andere bezorgdheid voor de De la apostelen. misma manera, líderes, Op dezelfde manier leiders, Pastores, voorgangers, supervisores, supervisors. nuestra preocupación primaria, Onze eerste bezorgdheid Fundamental. taak, die fundamenteel is, necesaria, die nodig es is, velar, is ervoor es zorgen, buscar, es procurar is zoeken, que op las zoek personas gaan. que Dios ha puesto a nuestro cuidado Dat de mensen die God in onze handen sean legt, llenos del Espíritu Santo. gevuld worden met de Oh, Heilige ¿qué va a Geest. suceder cuando todos en mi grupo familiar Want wat gebeurt er wanneer iedereen in mijn hayan recibido familiegroep el bautismo del Espíritu het Santo? doopsel van de Heilige Geest ontvangt? Y yo como líder, En ik als y leider, yo como en supervisor, ik als y yo supervisor, como pastor, ik als voorganger, vele ervoor para que zorg se mantenga vivo, dat het vuur opgewekt blijft, despierto, opgewekt, encendido in el vlammen, fuego del Espíritu het Santo. vuur van de Heilige Geest. No es en vano que Pablo le escribe a los tesalonicenses en el capítulo 5, versículo 19, no apaguéis al Espíritu Santo. Het is niet zomaar dat Paulus in 1 Thessalonicenzen 5:19 zegt, zorg ervoor dat het vuur Porque lo opgewekt pueden blijft. apagar, Want het kan gedoofd se worden. puede resistir, Je kan het doven. se puede adormecer. Je kan het in slaap brengen. Pero Pablo, Maar Paulus, sabiendo esto, llega a terwijl Éfeso, hij dit wist, komt hij in sabiendo Efeze. lo importante que era. Hij wist hoe belangrijk het Porque was. Pablo mismo Want Paulus se zelf encontró camino a Damasco con was Jesucristo. onderweg naar Damascus en daar vond hij Fue Jezus. cambiado. Hij werd Fue veranderd. regenerado. Hij werd opnieuw Reconoció a geboren. Jesucristo como Señor. Hij erkende Jezus als Heer Pero en fue Verlosser. Ananías
el que visita luego a Pablo, que oraba y ayunaba para imponerle las manos y que recibiera el don del Espíritu Maar het was Santo. Ananias die bad en vastte, dat de handen oplegde op Paulus, zodat hij het vuur van de Heilige Evidencias Geest kon irrefutables ontvangen. bíblicas. Onweerlegbare bewijzen die bijbels zijn. La palabra de Dios. Het woord van God. Entonces no podemos nosotros descuidarlo. Wij kunnen het dus niet negeren. ¿Qué pasará en ese grupo familiar? Wat zal er gebeuren in die familiegroep? Cuando todos llenos del Espíritu Santo, activos, Wanneer ze allemaal geactiveerd, vol Ungidos. met de Heilige Geest, gezalfd. cuando venga un enfermo, Wanneer een zieke komt. que todos le caigan encima, a imponerle las manos, En dat ze allemaal de handen a leggen. ungirlos, a orarles, a ministrarles. Hem salven, bidden. ¿Puede usted imaginarse lo que puede suceder Kunt u zich voorstellen wat er gebeurt? en ese barrio donde ese grupo familiar esté encendido por el poder del Espíritu Santo? De buurt die opgewekt wordt door het vuur van de Heilige En Geest. esa ciudad, In die stad. en ese país, In dat land. en ese fuego que corra En dat vuur die blijft vloeien en y que vloeien. consuma En alles en iedereen. toda obra de maldad y Opwekt. establezca el reino de Dios para la gloria del En het Señor. kwaad wegbrandt voor de glorie van de Heer. Hello. Hello. ¿Está usted velando de la misma manera para que todos en su grupo familiar sean llenos del Espíritu Santo? Zorgt u op diezelfde manier ervoor dat iedereen in uw familiegroep opgewekt wordt en het vuur van de Heilige Geest krijgt? Porque entonces permítanme compartir Want dan wil ik u vertellen mi punto número 3. wat mijn punt nummer 3 El is. texto dice que fueron enviados los mejores apóstoles. De tekst zegt dat de beste apostelen heen gingen. Juan y Pedro. Johannes en Petrus. ¿Pero qué hicieron ellos? Maar wat deden zij? Dos cosas. 2 dingen. Impusieron sus manos. Zij legden hun handen. En la Biblia vemos la importancia de la imposición de manos. In de Bijbel vertelt het ons het belang van de handoplegging. La palabra de Dios en el libro de Hebreos capítulo 6 dice que la imposición de manos es una de las doctrinas más elementales, Hebreeën básicas. 6 vertelt ons dit. Het is fundamenteel, het is basis. Todo creyente debería conocerla. Elk gelovige dient dit te kennen. Esta práctica, esta enseñanza parece tener sus orígenes en el Antiguo Testamento. Deze handeling begint in het Oude Testament. Se viene ilustrando desde el punto cuando alguien había pecado. We zien het vanaf het moment dat iemand zondigde. Tomaba un becerro, Er werd een lammetje un macho genomen, cabrío een lam, y le imponía las een manos vee en er werden de handen opgelegd. y confesaba sus pecados. En de zondes werden beleden. Parecía allí En het lijkt dus daar una ilustración de que los pecados de la persona le eran transmitidos, dat de zondes van die persoon overgebracht le werden. eran traspolados Overgebracht werden. del hombre que había pecado al animal. Van de mens, de zondaar, tot het dier. Y Het luego el vee. animal era sacrificado En dan werd het dier por geofferd. cargar Geslacht. los pecados Omdat del hombre. het dier de zondes droeg van de mens. La imposición de manos De oplegging van de handen se utilizó de muchas maneras. werd gebruikt op verschillende manieren. Se utilizó para bendecir a las personas. Het werd gebruikt om de mensen te zegenen. El Señor Jesucristo impuso las manos sobre los niños para bendecirlos. De Heere Jezus legde de handen op de kinderen om hen te zegenen. Isaac Isaac impuso las manos sobre Jacob para legde bendecirlo. zijn handen op Jacob om hem te zegenen. Jacob tomó los hijos de José antes de morir e impuso las manos y los bendijo. Jacob nam de kinderen van Jozef en zegende hen ook En la door de imposición de handoplegging. manos Door de handoplegging. es como si hubiera una transferencia. Het is alsof er een Una overdracht impartición. plaatsvindt. Een overdracht. Imponga las manos cuando va a bendecir. Leg de handen wanneer u gaat Bendiga a zegenen. sus hijos. Zegen uw kinderen. Imponga las manos sobre ellos y bendígalo. Hay una autoridad Leg de paternal handen. Er is een autoriteit van que se vaderschap, imparte, ouderschap, se transmite, die overgedracht wordt. se entrega Je sobre la geeft persona que het se ora. over de persoon voor wie u bidt. La imposición de mano entonces se usó para bendecir. De handoplegging werd dus gebruikt om te zegenen. También se utilizó como una dádiva, como una entrega de autoridad. Ook als een
overdracht van autoriteit. Cuando alguien era puesto en autoridad, Wanneer iemand in autoriteit werd se les geplaatst, imponía las manos como Moisés se la impuso a Josué. werden de handen gelegd zoals Mozes dit bij Jozef deed, O como Joshua cuando deed. los líderes en el capítulo 13 del libro de los Hechos lo pusieron sobre Pablo y Bernabé. Zoals de apostelen Cuando deden eran over promovidos. Paulus en Barnabas. Cuando eran apartados, Wanneer ze apart sobre werden los reyes se geroepen. imponían las manos. Ook over de koningen werden de Sobre handen los gelegd. profetas se imponían las manos. Over de profeten. Sobre los sacerdotes se imponían las manos. Over de priesters. Para bendecirlos, separarlos para una posición de autoridad, de ministerio. Om hen te zegenen voor een autoriteit in de bediening. Vamos, imponga las manos sobre sus discípulos. Leg de handen over de discipelen. Promuévalos. Promoveer Ore ze. sobre ellos desatando ministerios. Ontbind bediening. Desatando sobre ellos autoridad. Autoriteit. Pero también Maar ook la imposición de manos se utiliza para la llenura del Espíritu Santo. wordt de handoplegging gebruikt voor de vervulling van de Los Heilige apóstoles Geest. llegaban a las ciudades De apostelen kwamen e in de imponían las manos, steden, legden hun diciendo: handen, recibe En la zeiden: unción, recibe el bautismo, ontvang de recibe el salving, Espíritu de Santo. vervulling van de Heilige Lo que Geest. ellos habían recibido, Wat zij hadden ontvangen, tenían la responsabilidad, hadden zij de tenían la verantwoordelijkheid, encomienda, de taak, tenían el deber de de plicht procurar que todo el mundo om ervoor te zorgen dat fuera lleno del iedereen Espíritu de Dios. gevuld werd met de Heilige Geest Ore van por God. sus discípulos Bid voor uw discipelen, para la llenura del Espíritu voor de Santo. vervulling van de Heilige Imponga las Geest. manos sobre ellos, Leg de handen op hen, sople sobre ellos, blaas over para que hen, la unción venga, zodat de salving para que el poder de Dios venga sobre zodat Gods ellos. kracht Le neerdaalt. aseguro que verá hombres transformados, Ik weet zeker dat u mujeres getransformeerde cambiadas, mannen en verá vrouwen zult zien. liderazgo, Leiderschap, ministerio, bediening, verá una activación en sus vidas. een activering. El texto dice De tekst que vertelt cuando les ons impusieron las manos, dat wanneer de handen werden vino opgelegd, sobre ellos el Espíritu over hen Santo de Heilige Geest y neerdaalde. empezaron a hablar en otras En lenguas zij spraken in y empezaron a klanktalen. profetizar. Zij begonnen te Dos profeteren. características. Twee eigenschappen, Había karakteristieke manifestaciones eigenschappen. visibles. Zichtbare manifestaties Había manifestaciones de la activación de Dios. van de activering van God. El hablar en lenguas Het spreken in klanktalen es la evidencia inicial, is het eerste bewijs, visible, zichtbare del bautismo del bewijs Espíritu Santo. van de doop van de Heilige Geest. Quiero llamar a la atención sobre esto. En ik wil de aandacht roepen No hierover. hablaron en idiomas. Zij spraken niet in gewone talen, Vreemde talen. niet in vreemde talen. No hablaron en otros idiomas. Zij spraken niet in vreemde talen. Hablaron misterios. Zij spraken mysteries, Hablaron lenguas angelicales. klanktalen van de Hablaron para hemel, edificarse a sí mismo. om zichzelf op te Solo en bouwen. una ocasión. Alleen in één Óigalo bien, geval. solo en una ocasión. Luister goed, alleen in El één día de geval. Pentecostés. Tijdens Pinksteren. Puesto que en Jerusalén se habían congregado, según En omdat in Jeruzalem, utiliza una hipérbole. waren mensen O sea, bijeengekomen. una figura literaria que trata de enseñar algo por medio de la exageración. En dit wordt ons onderwezen door de taal te gebruiken van overdrijving. Lucas usa una hipérbole diciendo Lucas gebruikt dit que en habían en zegt Jerusalén de todas las naciones bajo la tierra. dat in Jeruzalem iedereen van alle plekken van de aarde bijeen waren gekomen. Yo dudo que en Jerusalén hubieran latinoamericanos. En ik twijfel dat daar Latijns-Amerikanen te vinden Pero lo waren. que él quería decir con ello Maar wat hij wel wilde zeggen era is que había muchas nacionalidades dat er vele nationaliteiten que bijeen se habían waren. congregado. Die bijeen waren Qué gekomen. maravillosa oportunidad. Hoe wonderbaarlijk is het dan Era el día de Pentecostés. dat op Pinksterdag, Era la fiesta de las primicias. de feestviering van het eerste Era la oogstdag, oportunidad para que el evangelio se propagara por el mundo entero. de kans dat het evangelie overal op de Así que wereld cuando zou descendió el komen. Espíritu Santo, Dus toen de Heilige Geest cuando vino neerdaalde, sobre ellos el Espíritu de Dios, toen over hen de Heilige Geest empezaron a neergestort hablar werd, misterios. spraken zij in mysteries. Empezaron a hablar lenguas angelicales, En como la llama klanktalen. Pablo en el libro de Corintios 13. Klanktalen zoals Paulus het opnoemt. Pero también hablaron en otros idiomas. Maar ook in vreemde talen. Por eso decían ellos, ¿cómo es posible Daarom zeiden zij, hoe que is het escuchemos mogelijk a estos hombres del vulgo? dat wij deze gewone Hombres sin mannen, letra, zonder letters, hombres sin educación, zonder
hablando las maravillas de Dios horen en spreken nuestros propios in idiomas. onze eigen Lo talen. oímos, We horen lo ze. entendemos, We begrijpen los ze. escuchamos hablando a We ellos horen ze spreken las maravillas de Dios. over Gods El wonderen. Espíritu Santo De Heilige Geest descendió sobre ellos daalde y neer. ellos hablaron otros En idiomas zo konden zij vreemde Para talen evangelizar spreken om te y para evangeliseren testificar en te getuigen a los que se habían congregado en Jerusalén. voor degenen die bijeen waren gekomen in Pero el don de Jeruzalem. lenguas, Maar de gave van de Primera de klanktalen. Corintios 13, versículo 2. 1 Corinthians 13, Si 2. yo hablara en lenguas angélicas. Als ik in klanktalen zou spreken. El libro de Primera de Corintios capítulo 14. 1 Corinthians 14. Porque el que habla en lengua Want degene die in klanktalen habla spreekt, misterios. spreekt mysteries. Porque habla para Dios. Het spreekt voor God. Se edifica a sí mismo. Je bouwt jezelf op. En la iglesia, In de gemeente. si yo hablo en lengua, Als ik in nadie klanktalen me spreek, entiende, dice Pablo. begrijpt niemand mij, zegt Paulus. Según Romanos capítulo 8. In Romeinen 8. El Espíritu mismo De geest zelf intercede con bemiddelt. gemidos indecibles. Bemiddelt met Porque cómo hemos de orar, klachten. Want hoe moeten wij bidden? que hemos de pedir. Wat moeten wij A vragen? veces no lo entiendo, Ik begrijp het niet. a veces no lo sé, Soms weet ik het pero el niet. Consolador, Maar de trooster, el Espíritu de de Dios, Heilige Geest que van God, conoce mi die necesidad, mijn nood que kent, conoce mi futuro, mijn toekomst que kent, conoce las estrategias del diablo que yo de ignoro, strategieën van de duivel die viene ik sobre niet onwetend van nosotros ben, komt over para ons ayudarte, om u te helpen, para que entendamos. zodat wij begrijpen. Necesito que el pueblo me entienda. Necesito, por Ik favor. wil dat u het begrijpt, volk. No se me motiven, jóvenes. Yo lo entiendo, pero si no me entienden, me quedo sin Ik heb conocimiento. nodig dat u mij begrijpt, gemeente. El Espíritu Santo viene De Heilige Geest komt para ayudarme en mi necesidad, om mij te helpen in mijn nood. para asistirme Om mij bij te staan con gemidos indecibles. met klanken die ik niet begrijp. A veces no vas a saber qué orar, Want soms zult u niet weten wat u moet bidden. no vas a saber qué pedir, Wat u moet vragen. pero el Espíritu Santo Maar de Heilige Geest viene para ayudarte. komt om u bij te staan. No ignores, Negeer. no apagues, Negeer niets. busca, Zoek. despierta. Wek op. Si has dejado de ver la gloria de Dios, Als u gestopt bent met Gods glorie lo que te zien. necesitas Wat u nodig hebt es la vandaag llenura, is de es la vervulling. activación. De activering. Porque dice la palabra de Dios, Want Gods woord zegt. cuando venga el Espíritu de Dios, Wanneer de Heilige Geest neerdaalt. te va a llevar a una vida de adoración. Zal hij u brengen naar een leven Más in profunda. aanbidding. Een dieper aanbidding. Oh, antes de yo ser bautizado con el Espíritu Santo, Voordat ik gedoopt werd met de Heilige Geest. mis hermanos, yo buscaba, Zocht ik. pero sabía que necesitaba algo. Maar ik wist dat ik iets miste. Mi intención era buena. En mijn bedoeling was goed. Quería acercarme a Dios, Ik wilde God benaderen. pero mi adoración cambió. Mijn aanbidding Mi vida de oración veranderde. cambió. Mijn manier van aanbidden veranderde. No es un cliché, es una realidad. Het is geen cliché, het is een realiteit. De mi iglesia yo fui el joven que más problemas di en la iglesia. Want in mijn gemeente was ik de jongere met de meeste problemen. Pero una vez fui lleno del Espíritu Santo. Maar op het moment dat ik gevuld werd met de Heilige Una vez Geest. vino sobre mí el Espíritu de Dios. Op het moment dat Hij neerdaalde in mij. Una vez el Espíritu Santo me bautizó. Op het moment dat Hij mij doopte. No puedo vivir, Dan weet ik dat ik niet kan Sin leven zonder no Hem. puedo vivir Ik kan niet sin la leven llenura. zonder zijn Es una vervulling. activación, Het is een activering. es un avivamiento personal. Een persoonlijke opwekking. No es una cosa, Het is niet een ding. no es una fuerza, Het is niet een kracht. es una persona Het is een con persoon. corazón que siente, con emociones, Met emoties, con met una een voluntad, hart. con un proyecto, Met con een una wil, visión. met een visie, een doel. El reino de Dios viene a ti. Het koninkrijk van God komt Dios in en la u. tercera persona de la Trinidad viene a morar en ti. God komt wonen in A hacer u. de tu cuerpo el templo. En maakt van u zijn tempel. Hacer la fuente. De bron. En las palabras del teólogo Mason dijo,
En met de woorden van een theoloog zei hij: los creyentes recibimos al Espíritu Santo, no a sus dones. de gelovigen ontvangen de Heilige Hago Geest, la niet de aclaración. gaven. Nosotros no vamos a recibir dones. Wij zullen geen gaven ontvangen. Recibimos al Espíritu Santo. Wij ontvangen de Y Heilige por la Geest. presencia del Espíritu Santo En door de aanwezigheid van de es Heilige lógico, Geest. es natural, es evidente. Het is El logisch. Espíritu de Dios se va a manifestar en nosotros. De Heilige Geest De openbaart acuerdo zich a la door middel necesidad. van ons, conform de No nood. es que yo tengo el don de lenguas. Het is niet ik heb de O gave el don van de profecía. klanktalen of van profetie. Todos los dones, Alle gaven, todos los talentos alle talenten en la persona del Espíritu Santo met de persoon van de que vive Heilige en ti Geest die in u leeft están. Y zijn. Dios te va a usar En God zal u conforme a la gebruiken necesidad. conform de nood. Cuando haya problemas Wanneer er problemen de zijn, opresión, tendrás autoridad van para echar oppressie, fuera demonios. zult u autoriteit ontvangen om demonen uit te Sobre los drijven. enfermos pondrán las manos. Over de zieken zult u de handen Die van a opleggen sanar. en ze zullen genezen. Vas a hablar en otras lenguas. Je zult spreken in Es una klanktalen. activación a lo Het sobrenatural. is een activering voor het Es una bovennatuurlijke. introducción a una dimensión nueva. Voor een nieuwe dimensie. Es la llenura De vervulling de su presencia. van zijn aanwezigheid. Es el pleros de De Dios. pleros van God. Es lo total, la llenura completa. De volledige No vervulling. parcial, no limitada. Niet gelimiteerd, No niet een deel. fragmentada. Niet een deel alleen. Es la unción, el bautismo del Espíritu Santo. Het is de salving, het doopsel van de Todos Heilige los Geest. creyentes, Alle gelovigen. todos los creyentes Alle gelovigen. deben, dienen. necesitan, Hebben het nodig. pueden Kunnen. ser llenos del Espíritu Santo de Gevuld Dios. worden